Praat weinig, doe veel is ons motto, dus dat doen wij ook. Snap jullie? Mensen denken we zijn dood. Ik krijg berichten van mensen, Kraaigang is gestopt met rappen. Dat is niet waar. Jullie zijn gek dat we gaan stoppen. Nee, niks meer. We gaan niet stoppen. We gaan niet stoppen met rappen. We zijn nog in de building, we zijn nog in de movement. We rappen nog. Maar praat weinig, doe veel is motto, dus dat doen wij ook. Als wij werken stil. Wij werken niet van, we gaan aan iedereen vertellen waarover wij bezig zijn en zo. Wij werken op ons eigen. Wij werken, niemand hoeft te weten wat wij doen. Mensen hoeven te weten met wat we bezig zijn. En ik snap dat jullie dat willen weten. Dus we zijn nu bezig met een project. Jullie gaan het wel zien, het komt uit rond januari, februari, zoiets. We zijn er nu aan bezig. Terwijl jullie slapen, terwijl jullie naar school gaan, rappen wij. Wij rappen, wij filmen, wij werken. Wij staan nooit stil. Nu, de voorbije tijd hebben wij veel mistakes gemaakt. We hebben liedjes gemaakt die niet goed waren, clips gemaakt die niet goed waren. Maar dat gaat stoppen. We zijn nu serieus begonnen. 4 jongens terug in de groep. Dus alles draait terug goed. Bedankt voor de mensen die naar sokken en zo hebben gekeken. Bedankt voor de views, bedankt voor de subs op onze pagina. Bedankt voor de likes op onze Facebookpagina. Maar het is toch niet genoeg. Blijf liken, blijf kijken. En ja, dat wilde ik gewoon even zeggen. En dus we staan nooit stil. Niet denken dat we gestopt zijn. We zijn nog steeds bezig. En ja, de voorbije tijd hebben we nog veel clips gemaakt. We hebben gewoon over Just Cry. Just Cry heeft nu de meeste video's, meeste kijkers van zijn YouTube pagina. En mensen blijven kijken, weet je. En dat is leuk als je eraan denkt van dat mensen blijven kijken. Dat mensen steeds aan ons denken wanneer het niks te doen hebben en zo. Mensen, het is ook leuk dat we zo reacties krijgen van Kraaigang, jullie zijn goed. Kraaigang, ik vind jullie goed. Kraaigang, jullie zijn de motivatie. Kraaigang, als naar jullie luisteren, word ik blij. Dat maakt ons ook blij, weet je. Dus blijf zo dingen droppen. Als jullie ook willen dat wij blijven rappen, dat wij blijven ons ding doen, blijf zo dingen droppen. Als jullie ze zeggen hebben, zeg het. Als jullie commentaar hebben, zeg het. Maar gewoon nooit blijven stilstaan en zeggen zo van, ja, Kraaigang is slecht, Kraaigang is dit, dat. Zeg het in ons gezicht. En ja, Somo Label is nu ook terug hermaakt. We hebben terug onze cameraploeg, we hebben terug onze editor, we hebben terug onze manager, we hebben terug alles, nieuwe studio. Dus we zijn nu volop bezig met dat project. En ja, dit is het zo. Volg ons op Twitter. Shout-out naar de rest van de groep die er niet kon zijn. Gekke jongen, lastige jongen, vieze jongen, manager, beatmaker, alles. Meer projecten komen. Ik denk dat we zijn gestopt. Hij is dope. Hoeveel minuten was dat?